Ik heb toe hard gewerkt en ik moest leren dat ik ga niet altijd eerste komen. Die lewe het geen instructies, maar ik is zeker ik ga niet tweede komen. Mijn naam is niet mijn story nie, en ik ga staan voor dit. Maak die saak wat zij van mij bij mensen horen. Maar die is mijn kant van die story. Marco P, denk ik, zelfs ik over die volgende 50, 100 jaar leven op zijn eigen. Het is bijna moeilijk om in één zin te explain wat die song is. Wat die song voor ons betekent, het Vic en Dirk. En die hele journey met Marco P was amazing. Ik nou toen naar erin toen we gaan niet beginnen, was een klomp kritiek, baie negatieve goed. Wat gekomen met samen die song. En so ik heb een lekker ondersteuningssysteem gehad wat zo af en toe gezet, maar nu waren niet man, het gaan komen. En dat was letterlijk al wat je staan kon houden. Voor die feit dat je weet dat als je leest uit die hele boeling, als je 1 of 2 wat letterlijk je rug heeft en zo. En dan het was zeker 2, 3 maanden later, met ons eerste boeking gekregen. En ik ga het bij Dirk, ik zei van luister, ons heeft een boeking gekregen nou. En ons moet die song gaan live performen. So ons het nooit zo geoefend dat ons het in de live gaan doen. He. Want voor mij persoonlijk was het net een rugby song. Ik heb in 2015 heb ik eindelijk begin met rugby liedjes. En ik heb nooit besef dat het gaan, zoals vandaag, een baie groot ding of baie beteken voor een rugbyclub. So ik heb erbij stadium met ik begin met ons plaatselijke rugbyspan, Villages Montigny. Dat was mijn eerste song wat ik gemaakt heb. Een paar jaar later heb ik voor Montigny Club muziek gemaakt. Zo voor Marco Peke, als er nog aan het 2 of 3 wat ik gedaan heb voor Montigny Club. Maar Marco Peke was letterlijk een Marco Peke. Want dat het voor zeker van geleden opgemaakt. En als gevolg van die song kon ons naam baie beter naar buiten krijgen. Dirk aan die andere kant was al die tijd was hij geweest, Dirk Plaatjes. Hij heeft de gelegenheid gehad met Is Got Talent. En Marco Peke heeft net weer, ik wil amper zeggen, als dat donker ook was in zijn leven, Marco Peke net weer een lucht kom schijnen daar aan hij donker vertrek. En ons contour, ons was, voor amper zeggen, was een auto van die land geweest. En het was amazing, ons kon baie leren. Ik heb persoonlijk baie van mezelf geleerd op een andere stage en een baie groter stage. Ik heb baie ouwens ontmoet, ik bedoel, als ik je nou kan uitwijzen om voor allebei te ontmoeten, een persoon, dat is totally different als je al wat zien op social media. Het is totally different als je al wat luistert bij die huis naar zijn songs. En net voor die feit dat ze kan samen met ouwens zoals die een stage deel, dat is amazing. En dat zij daar weggaan en ze kan niks samen of wat die dan wordt ze niet gedaan. So die industrie is baie, het kan baie veel raak. Het kan baie veel raak en zij moet niet altijd kop boven water houden. En als er nog enige iets is wat ik denk een baie grote rol gespeeld heeft bij ik en Dirk, op ons journey met Marco Peke was het, ik denk ons heeft te veel spatie opgemaakt voor ons persoonlijke leven, wat ingemengd heeft in die artist life, als ik het zo kan stellen. En dat het veroorzaakt dat ons moest baie goed stop zetten, ons moest weerbreken als een partnership. So ons moest baie opgeven, individueel, want ik persoonlijk heb te veel van mezelf verloren met die journey. Ik heb te veel van mezelf gegeven van die en Dirk voor die hele tour. En ons moest op een van de dag moest ons weerbreken. Dan die break was goed. En dan wil ik toch niet doen om voor diegene wat gedankt het, ons is weg, ons heeft net die spatie nodig gehad en ons komt voor alles wat ons is. Ons komt als een partnership komen ons veel en dan ook op ons eigen gaan ons komen als een individuele artist. So toen 2023 was een baie goede jaar voor ons geweest. 2024 was het niet zo baie goed. Maar ons is baie geleerd. So 2025 ons zien en ons komt voor alles wat ons is.
ons het ook 'n geleentheid gehad om binne 6 maande se tyd 1 miljoen views te kry op YouTube. En ons het in dieselfde jaar 2023 het ons Song of the Year gewen by PHE. Wat 'n baie groot achievement was vir ons en ons kon met dit kon ons onsself motiveer. Okay, but as ons dit kan verrig in so kort tydjie, wat require dit alles? En sy het 'n ander antwoord is like sy moet net die werk insit. So as jy die werk insit, dan kan sy met baie meer awards van soos daai wegstap. Maar dit gaan op einde van die dag net oor awards. Ek dink awards soos daai, het motiveer jou om beter te doen, om harder te werk, om te kyk waar daar spasie is vir verbetering en veranderinge. Dan kan jy uit dit leer en dan dit vat in 'n volgende liedjie implementeer. So wat daar voor lê vir ons in 2025, ons kan nie veel announcements doen nie, maar ons het gaan kyk waar ons verkeerd gegaan het, ons het gaan kyk waar ons beter kon doen, so ons gaan definitief beter terugkom. En dan wat rugby liedjies betref, ek weet nie, is moeilik op die stadium om te sê of ons rugby liedjies weer gaan doen. Ek dink as jy gaan kyk na rugby liedjie, het kan baie lank trend, het kan baie lank aan die lewe gehou word of wat rugby is 'n seisoen lank. Maar ek hoop ek gelukkig was van so oud dat jy het nodig gehad om te luister na rugby seisoen nie. Daai song is enige tyd van die dag, enige seisoen daai song reg. Maar as jy nou kyk na wat jy kan doen nou as eerder 'n rugby liedjie, dan dink vir die beter vir die artist, gaan jy kyk vir jou eie musiek wat jy elke dag kan luister. So daai is die goal en wat ons wil doen vir 2025. Ik heb toen hard gewerkt en ik moest leren dat ik ga niet altijd eerste kom mee. Die lewe het geen instructies, maar ik is zeker ik ga niet tweede kom mee. Mijn naam is niet mijn story nie en ik ga staan voor dit. Maak die zaak wat zij van mij bij mensen worry. Maar die is mijn kant van die story. Winner, Song of the Year